Messi. Messi que zet die bal niet uit. Hij opent het hier. Hij slaat los. Zet die bal niet op hem uit. Hij maakt hem uitpakken. Hij zoekt hem op. En dan kan hij net in staan. Hij is wegvoeren. Hij is een wegvoeren. Hij is een wegvoeren. Hij is een wegvoeren. Nico, die krijgt hem op water, man. Die krijgt hem op water. Het is wakker. Het is goed voor. Het is goed voor. Meneer die eerste burger, jij hebt nou zo'n mooi verleden week toeberichten aan die geplaatst. Hier op Facebook. En die andere die geplaatst en die straf wordt met alle